let op. We gaan beginnen vandaag weer met de volgende workout. Ik heb een challenge voor je. De challenge is 30 keer atomic push-up. Dat is je knieën intrekken, inclusief pushen. Ik wil ze wel echt allemaal zien. En je krijgt 30 keer mid-row, waarbij je de band goed kort zet. Probeer hem zo goed mogelijk af te maken. Doe je de eerste keer 20-20? Ook goed. Maar de challenge is 30-30. Ga ervoor. Ik ga beginnen. Ik ga hem helemaal afmaken. Hou je voet in de lucht. Draai je back. Ready, steady. Kom in plank. We gaan beginnen. Komt ie komen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, de helft, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, laatste, 30. Kom staan. Je gaat niet wachten, je gaat niet rusten. Je zet de band gelijk kort. Geen elastiek zo. Hak je dan net. Laat je voet tegen de muur. 30 keer. 1. Elleboog smal. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. Handen weg. 3. 4. Je bent weer op de helft. 5. 1. 2. 3. 4. 20. Nog 10. 9. 8. Hou je het recht. 6. 5. 4. 3. 2. Nog 1. En stop. Hey mensen, super. Probeer hem thuis goed uit. Kijk hoe je die 30-30 gaat halen. Succes. Doe je best.